En ik ga alvast een stapje terug doen. Want dit zijn mannen. Hey Ted, je hebt hem vast! Hij zit er vast op. Maar in ieder geval, Ted Hnoeskaart, hij gaat weer rijden. Ted Hnoeskaart, hij is vrij. En kijk eens, hebben die grote Sevilla. Jongen, joh, wat een groot bakbeest is dat. Als die mannen wat willen, dan moeten ze maar het eerst uitschakelen. En dan gaan ze doen. Kijk eens even, van alle kanten wordt hij te grazen genomen. Zo'n bakbeest is eruit. Oei, oei, oei. Dan heeft hij een goede kans. Michel Vonder. Hij draait daar even een rondje mee. Oh nee, dat is Richard Groothuis. Richard Groothoofd. En even kijken hoe het er allemaal uitziet. Stel